staan hier op een speciale plek, op een speciaal moment. Midden in de heuvel komen 110 sociale huurwoningen erbij. Dat is wat ons Breda nodig heeft. En hoe mooi is het dat we dat hier samen met de zorgpartijen en de corporaties kunnen realiseren? Ja, we hebben in de afspraken die we als Breda's corporaties met de gemeente hebben gemaakt, hebben we een stevige ambitie om sociale huurwoningen toe te voegen. En dit is met 110 woningen een heel groot project daarin. We hebben hier met veel betrokken partijen nagedacht over hoe kunnen we hier een gemeenschap creëren waarbij mensen die ook iets voor elkaar willen en kunnen betekenen op een prettige manier hier kunnen gaan samenwonen. Dus daar zijn we ontzettend blij mee dat de bouw nu eindelijk van start kan gaan. Breda brengt het samen is onze stadslogan en dat gaan we aan de Rijpstraat ook doen. Daar gaan mensen echt samen leven en ook zorgen voor elkaar. Dat is wat we beogen in onze stad. En dat doen we door op een mooie plek, met een mooie woonomgeving, ontmoetingsplekken te creëren, zodat iedereen daar samenkomt. De kracht zit hem in de verbinding die gemaakt wordt. De verbinding tussen de bewoners, maar ook de verbinding met de wijk. We doen het hier echt samen. Iedereen telt mee, iedereen is gelijkwaardig. Het is een plek waar mensen bewust kiezen om als goede buur samen te wonen. Waar mensen iets willen betekenen voor elkaar, naar elkaar omkijken en activiteiten organiseren. En die activiteiten kunnen ook gebruikt worden door de wijk. En daarom is gemengd wonen zo'n ontzettend mooie kans. Omdat daar vanuit gelijkwaardigheid en wederkerigheid een hele mooie sociale omgeving gecreëerd wordt. En wat wij heel belangrijk vinden is dat in een concept als de Rijpstraat straks mensen ook zichzelf kunnen zijn. Dus samenleven op basis van wederkerigheid en inderdaad gelijkwaardigheid. En het gewoon goede buren kunnen zijn. Wat het mooie is aan dit project is dat je echt zelf een bijdrage kan leveren. En hoe gaaf is het dat je zo'n community kan bouwen waar we in de stad mee vooruit kunnen.